Hello and welcome to America. Hij zegt welkom in Amerika, maar hij is gewoon Hollands hoor. Yeah, we from Holland, Nederland, tulpen en schaatsen. Praat niet zo raar, Gerrit. Praat gewoon Hollands, steuntje. Je gaat straks geen Engels praten hoor. We blijven gewoon Hollands praten. Goed man. Ja, we blijven Hollanders. We eten aardappels met jus, stamppot. Yeah, we eat stamppot. We eat hagelslag. Yeah! We moeten ons nooit aanpassen. We moeten onze eigen Hollandse identiteit bewaren. Dus we schaatsen, we sjoelen, we vieren Sinterklaas. Schaatsen en Santa Claus. Het is Sinterklaas, Sinterklaas, Gerrit. Geen Santa Claus. En we blijven streng gelovig, zwaar gereformeerd, hard in de leer. Ja, man. Praise the Lord, hallelujah. We wilden in Holland een eigen keiharde kerk oprichten. Maar dat mocht niet van de koning. Ze vonden ons te extreem. Dus we dachten, weet je wat? We gaan wel naar Amerika. Met de stoomboot. Hier mag iedereen geloven wat hij wil. Yeah! We come to America! Now we are in America! Yeah! Je vader is een halve Amerikaan. Maar ik wil dat jij gewoon puur Hollands blijft, jongen. Ja, mam. Dus we spreken Hollands. We melken de koeien. We stremmen de kazen. En we bidden elke dag tot onze eigen Hollandse God. Net als thuis. Ja, mam. Dus pas je niet aan. En spreek niet de taal. Trouwens, waarom zou je? Iedereen hier is Hollands. Daarom heet ons dorpje ook Holland. Holland in Michigan. En verderop is er een stadje, dat is wel leuk. Dat heet Sealand, Zeeland. En daar is een stadje, dat heet Haarlem. En daar is Groningen. We love Holland, yeah! En later trouw jij met een blond, Hollands, gereformeerd meisje. Beloofd? Ja, man! Oh, wat fijn, hè? Om hier met z'n allen lekker in Holland, Michigan te wonen, toch? In Holland staat een huis. Yeah. In Holland staat een huis, ja, ja, van je zingen.